Schon dit jaar, 16, 11 jaar, beroemd op maken. En we zien natuurlijk de jongen met onze jubileumprins Bas Kunelste. En natuurlijk onze jeugdprins Loïc Kunelste. Ik gooi het niet als de vaste. Nog het, er nog het. Vastelavond, laat gewoon, laat zien, laat zien. Hoi, ik heb wel in gehad, nee, alleen maar. Dan ben ik hartstikke. En Jan.
zitten gieren als die kamerui door stond en doe eigenlijk moest vol. Het was te loving, dus don't worry. Maar je vlug zeg ik je weer meer even sorry. Want dorst is beter met vriend. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om dit te voorkomen is het dan nog niet lopen. Dorst is beter met vriend. Wat ziet dat hier allemaal hier in Vloren zit naar een optocht van Wiekel en Groenselt. We zien natuurlijk hoe het regelt die komen de Schnuffelaar 6 keer 11 jaar. En voorzien met onze jubileumprins Bas de Eerste. Allemaal de klas, de muziek weer tegen die gast. Door het in de wenig liedje goed gedaan. De muziek weer tegen die gast. Door het in de wenig liedje goed gedaan. Wat ziet dat hier allemaal hier in Vloren zit naar een optocht van Wiekel en Groenselt. We zien natuurlijk hoe het regelt die komen de Schnuffelaar 6 keer 11 jaar. En voorzien met onze jubileumprins Bas de Eerste. De muziek weer tegen die gast. Door het in de wenig liedje goed gedaan.
Hoe zal laten vuren? Met Prins half de van de Zweerlandsheers. Dankjewel voor de lekker smeetsje. Dat gaat mooi.